Even de neus inrollen en vasthouden. Waar zit die aan? Ja, even op te hangen. Lastig aan. En dan pak je een andere. Nee, een warming-up is vandaag op het veld van Bieslo in Bezel waarschijnlijk geen overbodige luxe. Want deze spelers die ooit furoren maakten in het eerste van Bezel, hebben waarschijnlijk al een hele tijd niet meer op het voetbalveld gestaan. 60-plussers en voetbal. Lijkt niet zo direct de meest voor de hand liggende combinatie. Toch ken het en sinds dit jaar is het zelfs een officiële sport. Walking football. Steeds meer clubs in Nederland hebben een team en het lijkt erop dat de KNVB daar straks een hele nieuwe tak bij kreeg. Afgelopen zondag speelde een team van Aad-Bieslo-spelers tegen een team van oud-VVV'ers. Pardon, alt-VVV'ers. De regels zijn een beetje anders. Er is geen keeper en er wordt gespeeld met 2 kleine geeltjes die ook gebruikt werden in het minivoetbal en bij de training. Ook de teams zijn kleiner, meestal wordt gespeeld met 6 tegen 6. De belangrijkste en misschien ook wel de moeilijkste regel, niet rennen. Wie hem rent, wordt teruggefloten. En zelfs voor de senioren is dat een moeilijke regel, want als de bal er vandoor gaat, wil ze er het liefst zo snel mogelijk achteraan. Voor de 60-plus selectie van Bieslo was het nog even winnen. Zoals wel te verwachten was, won VVV de wedstrijd met overtuigende cijfers. Maar daar gaat het niet om, want wanjelvoetbal is voor iedereen op leeftijd die het voetballen nog niet wil missen. Lekker een wedstrijdje tegen aan de bal trappen blijft zo ook voor senioren nog bereikbaar. Voetballers zijn sowieso wel creatief in het bedenken van nieuwe spelvarianten. Wat dacht je van de jongens van SHH D1? De Vuilnisbak Challenge, zo noemen de jongens van de D1 dit. En zeg nou zelf, doet ze dit maar eens nou.